Curaçao krijgt het aantal gewapende overvallen maar niet omlaag. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Eerder dit jaar werd aangekondigd dat er meer politie zou worden ingezet voor het oplossen van atraco's. Volgens de politie is in 2019 tot nu toe meer dan de helft van het aantal gewapende overvallen daadwerkelijk opgelost. En dat is 20% meer dan in 2018. Zo zijn in de afgelopen 3 maanden alleen al 52 personen gearresteerd in het verband met het plegen van een atraco. Daarbij gaat het om 46 mannen en 6 vrouwen. Ook zijn de afgelopen tijd veel wapens in beslag genomen. Niettemin is er geen grote afname van het aantal atraco's te zien. De politie noemt dat een heel zorgelijke ontwikkeling. Het aantal is waarschijnlijk gelijk gebleven door de aanwas van nieuwe jonge overvallers. Vaak tieners vanaf 16 of 15 jaar. De politie maakt zich zorgen over de toename van het aantal gevallen van hit and run. Daarbij gaat het om mensen die doorrijden nadat ze een ongeluk hebben veroorzaakt. In de afgelopen 2,5 maand ging het al om bijna 30 gevallen. Het grootste gedeelte van de bestuurders wordt uiteindelijk toch gepakt, zegt de politie. De meesten beschikken dan uiteindelijk niet over de juiste autopapieren. Aandacht voor bankgaranties in de krant vandaag. Dit naar aanleiding van de crisis met de Girobank. Zoals bekend heeft de bank vorige week enkele dagen alle bankrekeningen geblokkeerd. Daarna konden alle klanten weer bij hun bankrekening met een maximum tot 10.000 gulden. Maar volgens onderzoek van de Extra was de Girobank daartoe niet verplicht. Al 20 jaar wordt er gewerkt aan het instellen van bankgaranties, maar die zijn tot nu toe nog steeds niet gegarandeerd. In december wordt er bijna elke dag gecontroleerd op wapens en drugs. Gisteren werden diverse personen gecontroleerd die bij snacks of minimarkets zaten. Dat verliep zonder incidenten. Het inspectieteam van het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft in 2019 tot nu toe meer dan 2800 economische controles uitgevoerd. Daarbij gaat het meestal om controles bij bedrijven. In totaal zijn 57 gesloten en kregen daarnaast nog 72 een waarschuwing. In 2018 ging het om een vergelijkbaar aantal controles. De situatie op het Franse gedeelte van Sint Maarten is weer verder genormaliseerd. Dat hebben lokale autoriteiten laten weten. Zo zijn de meeste wegblokkades opgeruimd en de meeste scholen weer open. Alleen in het gebied rond Sandy Ground zijn er nog blokkades. Vorige week ontstonden rellen en werden wegblokkades opgeworpen nadat Frankrijk een verregaand preventieplan had aangenomen voor Saint-Martin. Dit tegen de zin van de lokale autoriteiten. De invoering van het gevraagde plan is voorlopig uitgesteld en daarmee is het protest grotendeels afgenomen. Mooi nieuws voor Andrelton Simmons. De Curaçaose honkballer is uitgeroepen door columnist Bill Bear van NBC Sports tot de beste defensieve speler van het decennium. NBC Sports is momenteel bezig met het opstellen van lijstjes van de beste spelers van de afgelopen 10 jaar. En volgens Bear hoort Simmons tot de beste. In ieder geval de meest complete defensieve speler die de afgelopen 10 jaar op de Amerikaanse honkbalvelden heeft rondgelopen.